Dames en heren, dit is het laatste seizoen dat het LSO nog helemaal zelf één eigen orkest is. We spelen 3 grote romantische meesterwerken en het is bovendien een bijzondere kans om onze betrekkelijk nieuwe concertmeester Lei Wang, tengere Chinese die prachtig Nederlands spreekt en een geweldige violiste, te beluisteren in een van de geliefdste romantische vioolconcerten van Johannes Brahms. We spelen 2 werken van Brahms en eentje van Dvorak. En die waren goed bevriend en hadden groot respect voor elkaars werk. En ik ben bevoorrecht bij het LSO, omdat ik hier zoveel gedaan heb. 2 van de 3 stukken heb ik nog nooit eerder gedirigeerd. En ik sta te popelen om die te doen. Het 3e stuk heb ik heel vaak gedaan. Ik zeg u niet wat is, maar kom vooral luisteren. Want het is een programma waar ik me bijzonder op verheug.